allemaal, of ja, ik zal het maar eens in het Nederlands doen, hè, dit keer. Ik ben voorbereiden op de rol van Mus in Little Voice. Fantastisch stuk, al zeg ik het zelf. Het is een toneelstuk waar ook ingezongen wordt, door mij. Tweede acte, weliswaar. De eerste acte hoor je al wat. Het gaat namelijk over een meisje, Mus. En de naam zegt het al, die een beetje wereldschuw is en zich terugtrekt. En niet de buitenwereld indurft. En haar moeder is een beetje een loeder en een dronkaard en helemaal niet zo'n leuk persoon. Maar die mist gewoon de liefde. En lager wal geraakt en Mus, haar vader, is overleden. En ze trekt zich altijd op haar kamertje terug met haar langspeelplaten die ze van de vader heeft gekregen. Waar ze altijd mee, nou ja, dat was wat ze samen deed met de vader. En ze imiteert die stemmen. Het zijn een beetje haar stemmen, daarmee zegt ze wat ze doet. En ze imiteert die stemmen. Het zijn een beetje haar stemmen. Daarmee zegt ze wat ze bedoelt. Dus als haar vader of haar moeder beneden in de kamer weer eens tierend rondgaat, dan zet zij gewoon een plaat op met de bepaalde tekst van hier. Zo, luister daar maar eens naar. En op een gegeven moment komt er een man over de vloer en een loesje manager en die hoort mij, Mus, zingen. En die denkt, hey, dat is het geld, dat is het geld. En dan wil hij me op het toneel hebben. En ik ben natuurlijk wereldschuw, dus dat wordt een klein dingetje, want dat wil ze eigenlijk helemaal niet. En dan haalt hij daarover, nou ja, met een heel mooi praatje en dan gaat ze het toch doen. En of ze dat kan, of ze het volhoudt, ja, dat is natuurlijk, dat is de clue van het verhaal. Daar moet je voor naar het theater komen, hè, natuurlijk. Daar ben ik bang voor. Zo, Mus is er klaar voor. Dus ik hoop echt vurig dat jullie allemaal komen kijken op dinsdag 18 februari in het geweldige Munttheater in Weert. Of donderdag 13 maart in de Schouwburg in Venrooy. Tot dan.